Dus mijn naam is Keel. Artiestennaam, echte naam Chris Strijbos. Gelinkt via Sint Andries MC's op het Sint Andriesplein. En natuurlijk ook CC Costa. De Costa is eigenlijk cultureel centrum hier op Sint Andries. In een hoekje op Sint Andriesplein. Nou, Costa heeft sowieso invloed gehad op mij. Omdat er zijn nog heel weinig plaatsen, vind ik, waar cultuur op zo'n manier kan beleefd worden. Zeker in zo'n volksgebeuren. En dat is heel belangrijk wat Costa doet, vind ik persoonlijk. Dat het volkse zit erin, niet het artificiële. En de Costa betekent volgens mij voor de mensen ook eigenlijk een beetje een toevluchtsoord. Gelinkt met cultuur natuurlijk, zodat de mensen wat cultuur kunnen opsnaven, niet tegen niet al te hoge prijzen. De menselijkheid zit hierin en dat mag zeker niet vergaan. De Costa heeft bij mij altijd wel in mijn hart gelegen, omdat ik er graag zin in. Costa dient sowieso gevierd te worden 20 jaar, dat is de helft van hoe lang dat ik leef eigenlijk, dus dat is een feestje op zich waard. De 24e en de 25e, dat is dus morgen en overmorgen, in de Costa op het Sint-Andriesplein gaan we een feestje bouwen. We gaan hier met een 8-man liveband optreden, heel goed dat je daar is. Er gaan mensen en verenigingen meedoen die dat hier in de Costa repeteren. Dat wordt heel tof. Sloans komt, de Naveneuro komt, Buscemi komt, er is een marktje. Kom daar wat honger uit en met je goesting hebt de muziek en sfeer. You're welcome. Cultureel ontmoetingscentrum Sint-Andries bestaat 20 jaar. Kom op 24 en 25 mei meevieren. Alle info vindt u op cosintandries.be.